Mooi lenteweer. Leuke plaatjes. 3 lunchende dames op een bankje. Goedemiddag. Smakelijk. Aan de Grote Molenbeek. Dat dacht ik wel. Ik denk, potverdomme. Potverdomme. Nee, door. Waarom? Dit is zo'n mooi pleetje. Is het? Ja. 3 oude dames. Nee, 3 dames. 3 dames die net als wij onderweg zijn. Nee. Van waar naar waar? Van Maastricht naar heen. Nee, dat ben ik. Met de trein tot Zevenum. Van? Maastricht tot Horst Zevenum en vandaar zijn we gaan lopen. Oh, dus je ziet met de trein van Maastricht. Ja. Naar Horst Zevenum. En daar ben ik gaan lopen. 16 kilometer. Oké, dus je ziet geoefende wandelaars. Ja. Ja, vertel het maar eens. Nou, ik ben even nadenken van wie kon ik dit formuleren. Want laat ik zeggen dat ik het opmerkelijk vind Ja. dat 3 Maastrichtenaren zoiets van hoe zien. Och, dat is nog Ja, kort dat bij. helemaal toen. Ik wil zelfs naar Apeldoorn, naar Amersfoort, dus dat is er kort bij. Maar dames, waarom Horst Zevenum? Vertel, leg me dat eens. Het is toch ook schoenwandelen. Het is toch niet alleen maar het Heuvelland? Ben ik helemaal met u eens? Dat is Nou. wel goed gekeken, hè? Op een gegeven moment wel of We het doen de NS-wandelingen meestal, dus. Als hoe? En er staat dus ook Horst Zevenum bij. Ja. Ja, nee, niet echt. Die hebben vanzelf uitgezocht. Meestal is het NS. Meestal is het NS en dan gaan we zelfs tot Drenthe, tot 300 trein. Nederland verkennen. Dus je hebt alle 3 een tienertourkaart. Ja. Keuzedaken. Nee, ik 10 toerkaart heb. Nee. Maar dat lijkt me heerlijk. Is het er ook? ook? Ik weet niet wat gemis. Altijd Nou, in de auto zitten. ja, dat klopt. Voor het werk moet dat. Want anders dan komen we nergens. Nee. Hè? Dat is zo. En als we nou door dat treinenbedrijf gesponsord zoeien weer, dan koesten we de auto laten staan. Maar dan zoeien we overal te laat komen. Dat is zo. Hè? Er zit bier in de trein is tot voor wandelen. Dat is voor wie weg. Nou, ik moest laatst aan nog met de trein en de trein reed gewoon niet. Toen moesten we met een auto naar de deur naartoe en dan moesten we door opstappen. Ja, dat kind ook zo wandelen in Brabant. We hebben bijvoorbeeld Dex gewandeld, ja. En wie lang doet je dat al? Een jaar of 20, 24. 25 ja. Geweldig. Ja. En wie lang ziet je al vriendinnen? Misschien Nee, zusters. Nee, Dat doen maakt we het nog leuker. Ik dacht van God, dat is. Wat zei je nou? Ik eet goed mijn boot, dan zit ik daar. Ik kan Ja, nu maar- niet mijn boterham eten. Ja, maar eet lekker door. Niks te vader, dat Op is hier het- weg zit. Nee, op het moment dat je de mond vol hebt, dan vroeg ik even aan het andere zusje wat. Hé, maar ja, ik moet zeggen, dat vind ik wel bijzonder. We moeten fit blijven, hè? Ik werkte toen nog, toen we gingen. En ik ben uitgescheiden met 63. Die bedoel ik weer. Ja, dus 20 jaar. 20 jaar, dat Je ziet uitgescheiden met 63. Ja, ik ben geen, nee, niet iedereen heeft geen 20 jaar. Oh, maar van de tevoren ook al gewandeld, ja. Dat heb altijd Ik heb altijd gewandeld. nog af en toe. En je komt uit een groot gezin. Ja, heel goed gezin. Hoeveel kinderen worden er toe? 10. Alsjeblieft. Allemaal zussen. Nee, dat geloof ik niet. Ja. 10 vrouwen? 10 vrouwen. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Zal ik maar gebeuren. Ik zou bijna zeggen, de arme man. Of helemaal niet. Je weet niet wat gemist, hoe Nou, gezellig is het dat ze ouder worden en dat ze elkaar nog clubs allemaal. En is pap dan ook vroeger van voor tot achter gepamperd door zijn Nou, die dochters? waren vroeg gestorven. Serieus? Ja. Dus hij had er maar kort van kunnen geneten? Van zijn Het was gezin? 60, nee. 60? Ja. Ja, maar dat is toch geen is leeftijd nu dat je in de gewoon... leeftijd. Gangen krijg je altijd op, hè? Ja. Zeker toen. Maar wie wordt het vroeger toe met zo'n groot Niks van nest? vertellen. Ja? Heel druk soms, hè? Leuke dingen en ook dik schruising onder elkaar natuurlijk. Hè. Ja, maar ja, overal is wel gaat. Hè. Overal is wel gek, ja. En wie zoet je met z'n drietjes in de pikorde als het ging om de leeftijden? Ik ben de oudste. Van Oostenrijk. Dus Ik ben de je jongste. nummer 1, nummer 10, Ja.
Ik ben, zo nee. De Alste noem ik dan even nummer 1. Nee, Ja. nummer 1 is niet bij. Nummer 1 is er niet bij. Omdat ik huur... Zeeuwen is dat... Van de is de oudste. Of van de drie is maar hij niet de oudste. oudste van Oké. de zussen. Maar waar zoet je dan in een tiental? 5 denk ik, ja. 5, ja. 1, 5. 5, 5. En jij? 4. 4. Dat 3. En daar 3. Oh, dus 3, 4, 5. Dus Nee, ik wil 7. We hebben onder. Oh, van onderaf. Van onderaf, van Ja, van onderaf. onderaf. Oh, dan wou je het rijden. ja. Dus waar staat de automatisch ook dat ze dan veel met elkaar optrekt, omdat ze heel dicht bij elkaar zit qua leeftijd? Toen we allemaal een eigen gezin hadden, is dat van mij gewoon. Oké. Kinderen zit dat. Ja, ik zat ook even te denken aan de kleding en zo. Dat, Oh jawel, hadden we allemaal hetzelfde aan en dan ging het van kind naar kind naar kind. ja. Dat doen we ook vroeger dus. Dus als ze allemaal hetzelfde aan en dan wordt, als het ging niet passen, ging het naar de kleinere en als het tegen niet meer passen, ging het nog naar een kleinere. Dat is nu helemaal zo. Dat hoort expectie goed, hè? Maar die echte toenadering met z'n drietjes, die is pas later gekomen. Ja. Toen wordt je Ja, toen had je al de- gezinnen en zo. En de kinderen toen ze het waren, hè, dan gist je die dingen ondernemen. Hè. En Ja. niet ieder. Niet ieder, nee. Heb je ook allemaal de kans gekregen om te Studeren. doen en te weren wat je woeit? Ja. Ja? allemaal. En te studeren. Ondanks dat het op sommige voor de oorlog zijn geboren. We hebben allemaal gestudeerd. Dat is wel Dat was een heel apart. Ja. dat is opmerkelijk. Ja, dat is heel opmerkelijk. Dus je hebt van papa en mam altijd kansen gekregen. Ja, altijd. ja, zeker weten. Wat deed je papa en mam? Niet zeggen. Ondernemers. Ondernummers. Ja, alle twee. Ja, dat zit denk ik ook wel wat over lu. Hè? Ondernemers die stonden nooit stil. Nee, dat klopt wel. Had geen bedrijf toes. Twee. Twee. Ondernemers, ja. Ja, nee, ja, de ondernemers zijn ze in alle soorten en maten. Hè? Nee, met maanden en met paarden. Alle twee apart. En wat deden ze? Ja! Nee, Dat zeggen we niet. Oké, We maken wel veel zien niet. Hè? je hoeft niks te zeggen in dit programma wat je niet wilt. Nee, zie wel dat niet. Dus die stippen zeggen het ook niet. Maar Of wat je hebt alle kansen gekregen, zeg je toes. Ja. Was er ook genoeg, want papa en mam had het natuurlijk altijd druk. Die stonden altijd aan. Ja. Had je ze genoeg tijd voor? Ja. Ja? Ja. Goed gezin is allemaal anders. Je kunt ze niet meer vergelijken met nu. Je kunt ze echt niet meer vergelijken. Wel andere tijden. Veel voeden elkaar op. Dat is het. En opa en oma waren toen En oma en zo. opa woonden bij je Oh, die zin. woonden in. Ja. Gezellig? Ja. Natuurlijk. Ja? Ja, zeker. Heel gezellig. Wordt je ook verwend door opa en oma? Oh, nu Ja, echt. wel. Nee, dat zat er vroeger niet in. Dat zat er niet aan. Nee, dat tuurlijk wil je niet. niet, We nee. hebben zo Dat goed is ook gezien, we kennen ze nu voor wenen. Ja, Was ook verwennen wel. kent ze op veel manieren. Hè? Ja. Ja, voor wenen, ja, ze zond er altijd. Ze Ze was kozen ook ze goed schön altijd open. En oma zat er altijd met de koffie en als ze zwaal komen met snoep, ze moet er met snoep. Dus ja, dat zijn die dingen van vroeger. Ja. Dat hebben ze nu allemaal niet meer. Ja. En dat moest ze koesteren nog. Hè. Ja, het is allemaal veel materialistischer Ja, ja, geworden. ja, ja. Hè? Ja. En elkaar opvoeden. Ja. Kent je me toch een voorbeeld van geven? Nee, dat gaat vanzelf. Veel. Als het goed is. Ja, Kent vanzelf. het is goed. Op elkaar letten. We moeten even vergeten dat het leeftijdsverschil. Dus ze hadden al de hoes toen de jongsten er aankomen. Dus er is een leeftijdsverschil in. Hè? Ja. Dus En hoe ging dat vroeger met alle zussen, met oudgon en met vriendjes? nee, en zo? de leeftijden waren goed. Dus de helft was ouder, de helft was jonger. En de helft van jonger is trekt niet meer in. Op de helft die ouder is, trekt ook niet meer in. Op zo waren het vroeger. Ja, die leden wel op zich. Ja, ze leidden wel op zich, maar het was niet zo dat ze dus samen alles deed. Absoluut niet. Nee. Maar als er bijvoorbeeld een van de zussen met een jongske toes kwam, stond dan niet alles in vuur en vlam? Nee. Nee? Ja, dat is- Het ging automatisch allemaal. Er waren altijd superleuk dat dat ook. Ja, je moet nog heel erg lachen, maar dit is een tijd. Het is een hele andere tijd, dus ze gaan niet meer vergelijken met Ja. nu. Dus. En we hebben het fijn gehad, dus ja, wat was er voor mij? Ja, Dus, en ik heb alle kansen gekregen, dus... als ik Heerlijk. Ja, Gewoon leven gehad. altijd Ja. En hoe we wandelen. Dus nu leven we van het wandelen en zo. Hè.
Dat durft prima. Ja. En de boos dat ze het kunt permitteren. Hè. Dat is ook nog een vraag. Als je zich niks kunt permitteren, kun je het toch niet, hè? Ja. Ja. En je benoemt dat ook echt, maar ja, het klinkt als een enorm cliché, maar tel je zegeningen, maar volgens mij kunt je heel goed tellen. Ja, zeker. Ik kan het heel goed tellen. Vertellen over zegeningen. Genieten, hè? Ja, nou. En met elkaar genieten. En met elkaar. Dat is dit ook nog maar met de zo vraag. weer. En met zo weer. Dat zijn cadeautjes, hè? Dat zijn cadeautjes. En dat zie je wel gezinnen hoe dat niet is. Hè. Die alruizing hebben dat ze het huis uitvoeren. Ja. Dat hebben we veel allemaal niet Ja. gehad. We hebben steeds altijd goed contact met hen. Ja. Ja. Ondanks dat we door het hele land verspreid zitten. Ja.